zeggen nee, ze jongen, maar net zelf zingen. Ja, dingen zijn een beetje gestapeld nog niet dan. Zit er nog wat kans bij? Oh nee. Hoi daar! Noah! Juri! Hoi!
Hij draait hem om. En dan zelf. Hartstikke knap. Net de herfst willen drinken. Hey barman! Barman! Shotje. Oorrennen! Wil je hem ergens hebben? Ja, ik kan het. Ja, Kijk, ik ben even maar. Hoe dan? Ze doen nog maar als die paard van die benen. Ja, ga hier dan vrij. Ja, dat is het. Dit vind ik. Alleen die man af. Paard, dat zit niet al lang. Ja, 84. Helmut Schunk, ja, die komt er een keer bewaaien. Maar toch, ik ben tevreden met alles wat ik ben. Als je roman voorbij is, moet je kijken wie je nog bent. Zee en tranen.
Wat? Nee, dat ben ik niet. Ja, dat ben ik. Ja, ik wil zien hoe de cent moet maken. Hij wordt een mooi plak.